Joert zullen we te roeien. Wat wist wijs van roeien? Nou Arjen, roeien is het voortbewegen van een boot dat wordt aangedreven door met de roeispanen het water te verplaatsen om de boot naar voren te stuwen. Het die Paken dat verteld? Nee, dat is nou Wikipedia. Bij de laatste Olympische Spelen hier Nederland maar liefst 8 roeimedailles. En daarmee winnen wij het meest succesvol van elke nien. Maar hoe jou die wil we toch best wel succesvol wezen? En daarom geven we nou op zoek naar de toppers van de takkel. Ze gaat wel hut, hè? Ja, maar zullen ze nou nog hudden killen? Ja, maar ja, uiteindelijk wordt ze roeien met de riem die ze heeft. Vertel eens, waar bist je? Ik ben Nienke, ik ben 12 hier, ik ben hier Loud en ik zit op roeien. En hoe vaak trainst u dan in de week? Ik train 1 keer in de week. En wat doet er dan in de winter? In de winter trainen we op een ergometer, dat is een soort roeiapparaat. En wat zou ze zo later heel graag nog een keer winnen willen? Ik zou graag een keer Olympisch goud willen winnen. En wanneer is Tjesto dan op de Olympische Spelen? Ik hoop wel 8 hier. Hoe 18 jaar? Ja, En in de kracht van die leven. ik hoop het. En waar is dan die grote voorbeeld? Jan van der Bij. Hij je met door mij? Hé, dat is Jan van der Bij. Kom erbij! Jan van der Bij is Benny in Drachten. Hij is 1,89 meter, 91 kilo, maar vooral berensterk. Doet Jan op zijn 23e met zijn studie begon, die hij tijdens de introductieweken van de grap mooi aan een roeiwedstrijdje. Hij won echt nog en won daarmee een lidmaatschap van de plaatselijke roeivereniging. En het kind rap gaan, want nou jet Jan bij de absolute wereldtop en zit zijn libben in het ramp van het ene doel. Olympisch goud. En, als dat net slagt, dan wil hij het SKS koetsjesielen winnen. Mooi, jenne woord. Nou, in dat geval kan hij hem beter concentreren op het roeien. Want daar heb ik meer vertrouwen in. Jan, vertel eens, wanneer ben je begonnen met roeien? Ja, ik ben pas begonnen met roeien toen ik 23 weer. Dus op zich is dat best wel laat. Ja, dat is betrekkelijk let, want dan is Nienke al Olympisch kampioen. Ja, dus dat zit er geen op. Dat is ook een betere ambitie, want ik wist niet eens wat roeien weer. Nee? Nee. Hoe kan dat? Ja, ik ben gewoon altijd aan het werken en andere dingen gewoon doen. En ja, roeien is best wel een sport dat de meeste mensen niet kennen, denk ik. Hoe kan het dat Nederland zo goed is met roeien? We gaan een oren trainingsompak doen, wat betekent eigenlijk dat we volle meer kilometers roeien. Dus toen zeiden ze al van ik train 1 keer in een week en dan dorst ik gelijk al 2 uur. Nou, en dat hebben we dan 12 keer in een week, maar we trainen ook al die 2 uur. En docist in Holland 8, is dat eigenlijk de mooiste klasse? Ja, het is wel echt het koningsnoemen nemen we denk ik wel. Het is een heel mooie klasse, omdat ze met 8 goede roeiers maar roeien. En dan had ik nog een stuurvrouw of stuurman die eigenlijk de touwtjes in handen had, waar iedereen ook naar luisteren had. Wat is die rol in de boord? Nou, ik zit op zo'n en daarmee jou ook het ritme eigenlijk aan. Dus de zwaarste vaart dat de haal lang is, wat betekent dat er zo volle mogelijk tijd onder water zit. En dat het ritme nou, in een race tempo ongeveer, dat is tempo 40, vasthouden worden kan. En wat is tempo 40? Tempo 40 dat betekent ook 40 haal meidje binnen de minuut. En wat is eigenlijk die allermooiste oefening? Ja, dat is een moeilijke, want ik denk dan wel het Europees kampioenschap. Dat we de gouden medaille of jouw zonde hier. Het weer kreeg naar corona, dus we mochten na corona eindelijk weer trainen, we mochten eigenlijk weer roeien. En we zitten krek met z'n vrouwen samen in een boord. En dan was het een heel korte tijd naar een doel te werken. En toen lukte alles en dan ging ik weer een Europees kampioen. Het is goud voor de mannen 4 zonder stuurman. En luidt die medaille ik op het nachtkastje? Nou, je lijkt eigenlijk onder de kersen. Dan kan ze een moeilijkere vinden. Maar ja, ze kerst het ook zitten, ja. Daar leidt hij. Ja. En moest van roeien ik sterk wezen? Het mat net, maar het helpt wel heel volle. Waar is eigenlijk de sterkste in de Holland 8? Ja, ik denk dat ik dat win. En hoeveel kilo kerst u dan tillen? Ja, nou, met het squatten zitten we rond de 180 kilo en als we deadliften zitten we rond de 230, 240 kilo. 240 kilo. Hoeveel berends ben dat? Zo is ongeveer. 6 berends. Ja. En als alles nou kan, wat zouden ze dan heel graag nog eens een keer winnen willen? Ja, Olympisch goud. Het allermooiste wat er is. Ja. Is dat het allermooiste? Ja. Want hij heeft wel zilver. Ja, ik had wel zilver en mijn gouden race. Dus daar ben ik heel blij mee. We hadden alle beste deadline op dat moment waar we koeren. Maar toch kriebelt er nog iets wat zei van ja, maar goud is toch, kijk dat stapje extra. Dus dan was het top bij om dat te halen. Dus ik snap die ambitie heel goed.
En dan nou een vraag van Berend uit onverwachte hoek. Hoe lang kist jou die adem inhouden? Oeh, dat is een goede vraag. Een minuut moet lukken, maar langer weet ik eigenlijk niet eens. Is het muziekje? Ja. Doe je mooi? 1, 2, 3. Waarom was het eigenlijk weten? Ja, ik wie gewoon mijn uit. Nou jongens, zomaar een wedstrijdje van? Wat je waar? Wij draaien het Nienke? Een soort van Olympische finale. Ja. Oh, daar heeft Jan goede herinneringen hoor. Nou, let's go. Ik denk altijd, mijn enige kans om een Olympisch kampioen te worden is als stuurman. Nou, dat zullen we beleven. Jongens, Olympische finale. Ben je er klaar voor? Klaar voor de start? Af! Go! Go! Go, go, go! Kom op, we lezen achter! We lezen achter! Wat een hudde! Oh! Gefeliciteerd Jan. Maar jammer, toch werd worden. Ja, dat is wel teleurstellend. Ja. Sorry. Toen heeft een Olympische zilveren medaille hellen en dat is super. Magistraal. Fantastisch. Maar nou wil Nienke echt heel graag een medaille hellen op de Olympische Spelen. Hast je misschien een tip voor Nienke? Een tip die vierde Guinean weet. En dan heb ik echt genieten. Roeien is de perfecte sport. We hebben elk uur als die trainen stekst, ik waarom betalen krijgt hij het resultaat. Dus elk uur als je even genieten kerst van het roeien, krijg je later weer een goed resultaat. En als het voor goud gist, is dat de wij te gaan. Want is er iets, Nienke, waar je nou heel graag wat beter in willen worst? Ik wil wetten worden in wettenvrij roeien. Wettervrij roeien. En is het dan net wie het worden? Dat is aan het einde van de slag dat die roeispanen uit het wetter hebben. Jan, kisto Nienke daarbij helpen? Ja, zeker. Ja, kijk, en Nienke wil weer helpen, ja. Nou, wat over dit soepel. Geweldig. Al gaan we dit vaker doen. Hij stond aan het einde van de haal, maar hij stond een beetje zo op je jerms naar beneden drukken. Dus echt als het druk viel, ging het naar beneden van. Hoe druw maar eens. Echt naar die knibbel staat drukken. Druk hem maar eens echt naar beneden ta. Ja, zo. En dan op een gegeven moment vies die balans wel. Maar je goed op een hand drukken, zodat het viel als de riem naar beneden drukt uit het wetter bij. Ja, dus daar meestal naar beneden in plaats van helemaal aan meisje. Ja. Nou wil ik nog gewoon druk zetten. Dus. Ik volg je dit. Begin doe maar, ik volg je. Meisje, maak nog van je lichaam iets jadder naar beneden drukken. Dan wordt het nog heel lang, meisje. Als je iets jadder van je lichaam naar beneden drukt, wordt er iets minder stabiel. Maar daardoor krijg je wel meer hucht op uitzet. En op een gegeven moment viel ze wel hoe is die balans beter horen kerst in die zin. Ja. Nou, je gaat al een heel stuk beter, dus dat scheelt. Ik denk ook gewoon om dus lekker makkelijk die ruimte daar haast. En dus leerst om ja, dat gevoel op ziekje in plaats van de veiligheid. Hartstikke goed. Nou Jan, dan nou de vraag dat dit hele programma omdraait. Hebben we je te krijgen met een topper van de toekomst? Jazeker, ik denk dat het wel goed komt. Nou shit. Dankjewel. Hartstikke idee. Hey Jarin, wij gaan naar de weekend in. Na je weekend zullen we te tennissen. Oh leuk, maak kennis met tennis.